Het mooiste van het leppen vind ik, dat is de uitdaging die je in jezelf naar boven helst. Dus elke sprong kan beter, elke sprong kan mooier. Ik al best op die andere feest, dan denk je, het kan toch krijg nog wat mooier. En als zo'n sprong echt slagen, dan zit boven in die polstok op 10 meter hoogte boven het water. En dan denk je van shit, alles erin en de beste voet omheen gooien. En dan zwemend richting het zonwerd, dat is het mooiste gevoel die een sporter heeft. Wanneer in Weensum de bult helemaal vol met mensen zit, jouwt dat zo'n kick voor een vierlepper. De spanning giert echt door je lichaam heen en het is verschrikkelijk moeilijk om dan nog gecontroleerd te springen. Het jouwt hier een heel soort extra kracht, maar er zijn hier ik wil vierleppers die er onderuit gaan op die manier. Ik vind het fantastisch. Ik hou van het leppen bij grote wedstrijden en het heeft mij gemotiveerd om bij het FK eigenlijk altijd goed te wezen.